Jim zit er wel een paar weken op squallen, maar nu wordt het pas echt leuk. Want het is weer tijd voor... Check! Kist ook dat? Maar een ballon, een figuurmaatje, bijvoorbeeld een hondje of een ballon. Het matza kinnen. Oh. Wat slag het dus net. Maar als het in deze check een man die wel de mooiste dingen maatje kent van ballonnen. En we hadden een reportage over wielsterflappen. Ja, wielsterflappen. Als iemand bij Jim in de klas nou precies weet wat dat is, dan trakteert een juffrouw of die masterman op een hele poeder met drop. En dan liet die zit in het loon om te zien altijd wat er belibje valt. En, ja, wauw, dat wil ik nou echt. Maar ze heeft mij verteld dat die ben op excursies doen. Maar dit, en met ons maar even verder zien, want we gaan eerst naar het serieuze werk. Wat een leuk feestwurm was, waard de veldslag. In het grijze dorp Haren roen het vretejoen heel uit de hand. Een famke van 16 hier op Facebook bij verzin 200.000 mensen uitnodigen voor haar feest. Ook een heel soort Frieske jongeren gingen vretejoen naar Haren ta. Eerst werd het nog heel gezellig en toen sloeg het in om. Dat merken ook deze jongens uit Zuid-Bierren. Wij is toen eigenlijk gekregen zodat die menigte net zijn ondrukte. Dus wij hadden heel, ja, kijk, alles in de eerste rang hebben jongen. Ja, toen had ik dan besloten om naar huis te gaan, omdat het echt, nou, dat ging nergens meer. Na het weekend werden er 36 mensen arresteerd, maar het worden er nog meer. De politie bezocht alle beelden die er maken binnen en kist meer mensen die haar misdroegen haar aanhouden. Sjocht het misschien net, maar deze topsportster had een handicap. Het is Aleida Norbruis uit Oertrup en ze is onder linkerkant van haar lichaam spastisch. De hutfietster won zilver op de Olympische Spelen voor handicapten. Verleden weekend waard ze in Oertrup huldigen. Een hele protte meisken kwamen naar de huldiging ta. Aleida fietste maar kwart, want daarvoor die ze ons skiën. Oer 4 uur was ze haar top bereiken. Dan binnen de Paralympische Spelen in Rio de Janeiro in Brazilië. Reed hier blauwe egen of een gele hoed. Net één is correct hetzelfde. Hoe ze eruit just zit in die DNA. DNA zit in een hele lief en kan heel makkelijk helpen worden uit vliegen. Vorige week binnen 8000 man in de buurt van Vinkleers te vregen om haar DNA te jan. De politie hoopt het je maar de moeder van Marianne Vaatstra te vinden. De politie kan het DNA vergelijken met het DNA dat vonden is op spullen van Marianne, begelijks een oorstekker. Als het DNA precies hetzelfde is, gaan ze de moordenaar vonden. Is het DNA haast hetzelfde, dan kan dat betekenen dat een broer of de huid van de DNA-jouwer de dierder is. Marianne Vaatstra, wie 16 jaar, doet ze in 1999 vermoorden waar. Denk je nog wel eens aan Sahar? Wist wel dat famke dat we moest naar Afghanistan, maar toch gelukkig hier in Nederland blijven mocht. Sahar wennen in een asielzoekerscentrum van Sint-Anne-parochie, een opvangplek van mensen die de vergunning vregen om in Nederland te blijven. Maar nu gaat het asielzoekerscentrum van Sint-Anne dicht. Sint-Anne leidt in het beeld, in het noorden van Friesland. Friesland had 3 opvanghuizen voor asielziekers. 1 in Drachten, 1 in Burgum en nu nog 1 in Sint-Anne. Omdat er likwijls heel iets minder asielziekers binnen, wordt het centrum in Sint-Anne komend jaar sluiten. De winkels in Sint-Anne zullen de bewoners van het AZC dan missen als klant. In de kringloopwinkels zeker ek. Dat zal betekenen dat wij minder omzet krijgen. Vooral in de kleding. Voor hen weet ik wel dat we de meubels leveren. Maar omdat die mensen kwaad oplopen, dan gebeurde dat net meer. Dus we zullen nu echt in de kleding merken. En het liedsport natuurlijk, hè, want dat helpt ik een soort. En dan praat ik over bestek en servies en dat soort woorden. Op basisscholen De Toverbal zitten alleen nog maar bijen uit het asielziekencentrum. 44 in totaal. Deze bijen zullen alle jaren naar een oren squallen matten, want ook De Toverbal gaat dicht als het centrum verdwijnt. En dat is voor die band net leuk vanzelfs, want nu weten ze net wat ze daar binnen. We houden hem op een hichten en misschien jaren we dan straks ek wat Sahar hennegeert. Dan kunnen wij mooi even zien bij u Aliet. Oh, waar is de zien, hé? Zo'n grote machine. Ja, die helpt vanzelfs de iepels uit de grond. En
Daar zit Aliet. Ha, Aliet! Aliet! Hey! Ja, die jet niks vanzelfs. Dan kunnen wij intussen even... Hallo dan, Reinoud. Aliet! Hey! Kun je zo jappels skielen? Nou, eigenlijk doet is mem dat altijd. Ja, die van mij ook. Het is niet enorm een hobby van me. Maar jappels eten, dat is wel heel goed voor die. Ze zijn hartstikke gezond. Groente en fruit toch gek? Ja, maar jappelsek zit een heel soort goede bouwstoffen in. En ook vitamines. Correct als in groente en fruit. Wist je ook bij Gelieks dat er jappel 4 familie is van de tomaat en de paprika? Ja, doe ik eens meer vertellen, want een tomaat en een paprika die groeien onder een plant boven de groen. En die rappel die zit vanzelfs heel diep onder de groen. Ja, dat klopt. Maar en toch is het familie. Die jappel die groeit echt niet zomaar onder de groen. Nee, dit is eens een knol. Een stukje wortel van de plant. Van de jappelplant. En die plant die kan bloeien en er kunnen baaien dan groeien. Bessen. Dat gebeurt alle jaar boven de groen. En die knol, de jappel, die zit onder de groen. Het lietse, brune, groene ding was toen jongens aan tafel opskepst. Ja, doe haast mooie sterke verhalen Aliet, want ik zie geen plant. Waar is die plant? Nee, dat zie ik even als kleine nijverreetje. Oké, ons straks. Nee, wacht even. Reinoud, in de tussenkwartier. Zorg even naar dit filmpje. Deze beelden zijn pas van een peer Wiekenlien. Op de laatste dag van augustus had het een paar uren lang heel bot regend. Vooral in het noordwesten van de provincie. En kreeg daar weer een soort rappels verbouwd. Er voel zo volle wetter dat grote stukken land onder water kwamen te staan. Voor bouwboeren is dat een ramp. Want als je rappels een paar uren in het water staan, beginnen ze te rotsen en kunnen ze wel voortgooien. Zo gie je in een paar uren tijd een flink pad van de opbrengst voor de boeren verlen. Nou, daar is het jongen, Reinoud. Ja, hoi, de bink weg. Er is een heel soort skiën en jappels dit hier, toch al dat wetter wat vallen is. En als ik het zorgen, denk ik, het is vers niet makkelijk om een jappelboer te wezen. Nee, je rappelboer dat heeft zijn ups en zijn downs. Meestal dan gaat het wel knap, maar soms heb je in één keer in de 4 wieren even een dikke bui en dan komt er een heel soort water in één keer. En dan zul je wel de perceel, die kunnen dat net altijd samen verwerken, dus dan blijft er hier en daar wel wat water staan. Wat gebeurt er dan? Wat gaat er mis? Nou, een jarappel is een levend ding. Ja. Een jarappel heeft ik gaatjes in zich, lenticellen nemen ze dat. En als er nou heel veel water in zijn richting zit, als dat bijvoorbeeld tot de helta zit, en dat zou er meer als 12 tot 20 uur, 12 tot 16 uur in staan, dan wordt die hele recht die wordt volzogen met water. En daardoor worden de jarappels ook volzogen met water. En daar kunnen ze net door en dan wordt het zacht. Oké, nou, duidelijk. Hartstikke bedankt. Graag gedaan. Ja. Hey, Aliet, die plant. Doe soes nog even vreegje naar die plant. Ja, nog één ding. De jappelplant. Ja, goed zien. Waar is die? Ja, dat was een vroeger groene stal. Maar doordat wij de jarappels geklapt hebben, het later al geklapt en we hebben ze neerspuiten. Hij had tot een mooi begin augustus het er hartstikke mooi groen geweest en het er goed groeid. Maar toen weer op een gegeven moment weer de jarappels in de groen dik en hoog en dan hellen wij het laver over, want dan houdt de jarappel op van groeien. En je wil niet te grutte. Wij willen net te dikke jarappels hebben, mooi maximaal dik 5 centimeter wezen, want dan kunnen wij ze goed verkeerpen. Tje, dan zetten we ze in de groen. Nou, om 20 centimeter ongeveer. En dan in het seizoen, dan groeit dit erbij. In per maand hier. Van mid april, begin mei, tot en begin augustus. Zo. En dan naar de winkel. En dan naar de winkel? Nee, och, daar hebben we nog een heel soort werk van. Ja, dan gaan ze naar de scoren, daar, en dan worden ze verwerken. En dan gaan ze naar degene die ze markeren wil. Kunnen we dat zien in die square? Ja, dat kunnen we straks blijven hinderen. Nou, zien we dat wel. Dove.
Wist je aan het repeteren voor het orkest? Nee, dit is een lokfluitje en die wordt gebruikt bij het wilsterflappen. Wilsterflappen, wat is dat? Nou, wilsters, dat zijn deze vogels, dat zijn goudplevieren. En die werden vroeger vangen om, eigenlijk om op te eten. Nou, het is in mij dat niet meer vanzelfs, maar ze worden nog wel vangen en dan ringen ze deze vogels. Het lijkt mij wel heel dreig om vogels te vangen. Je hebt daar een soort installatie voor, die wordt dan gebouwd in de grijde. Ze plaatsen dan een aantal houten lokvogels in de grijde, een hele soort voor het net en een paar lokvogels achter het net. En ze hebben ook één levende lokvogel en die zit dan vast met een soort van wip. Een view neem je dat in het Fries. Ik kan hem hier met Michel letten. Nou, en die lokvogel, die levende, die zit dan vast met de poortjes in deze wip. En de man die achter de skoelen, achter een soort van schermpje zit, die loopt dan aan een touwtje en dan beweegt die lokvogel. En dan lijkt het een veilig plakje voor die wilsters om te landen. Nou, en die man die dan achter de skoelen zit, die loopt dan aan het touwtje, dan flapt het net om en dan hoopt hij dat hij de wilsters voor hem heeft. Dus dat is wielsterflappen. Nou ben ik benieuwd dat er morgen een klas is die trakteerd wordt op een dikke poeder met drop door de master of de juffrouw. En zet het wel even op onze huispagina, want dan kunnen wij ook een beetje maken. Groep 7 en 8 van OBS de Onzet U3 binnen op excursie west naar het Noorderleeg. En dat leidt helemaal boppen in Friesland. Zij willen dus die dikke vette bukskogels maken. Aan het meer hierhoer, maar we steken eerst de zeediekoer om te zien wat en wat het Noorderleeg eens is. Waar het hielendal boppen in Friesland tussen de Zwarte Haan en de pier van Holwert de Zeediek opklimt, zocht een wierds landschap. Safiris tjenkist liek het land leeg. Geen gebouwen, geen bjemmen en geen heegspanningsmesten. Dit gebied hiet dan ook heel toepasselijk het Noorderleeg. Het Noorderleeg bestaat uit polderloon, kwelders en slik. Het slik in het zeeklaaigebied is heel wierd en kleverig. Zakken er een heel eind in wei. Kwelders ontstaan uit deze zeeklaai. De zee zwargt het hield uit van nijzaan en slikdeeltjes, wat troch de kust omgroeit. De groen wordt hield iets heger. Zo heeg zelfs dat het water van de zee er net meer komen kan en er planten op groeien kunnen. Na verrif van tijd begint het al een beetje op Grijdeland te liekjen. En nog later worden het polders, die als grijde en als bouwland broekt worden. Alleen nog als de vloer het heel heeg is, worden deze polders nog onderstroept door het zeewetter. Zij is Jelien wie dit zo. Mijn man en macht binnen de hinders die in het Noorderleeg roen redden van de verdrinkingsdeer. Maar dat weer zij Jelien en nou is het prachtig waar en haast wie stil. Perfect dus om mij het Frieske geer het water op te gaan. Maar dat slik rint best lastig. Er libbert van alles in het slik. Krapkes. Kwallen. Waadslakjes. Wierms. Allemaal buisjes van de wormpjes. Wouter? Daar komen dus al die vogels op af, hè? Oh ja, ze zijn heel lekker voor de vogels dan. En dan is het tijd voor een modderbad. Lekker? Jawel! Bij de bunker in het Noorderleeg worden de bijen in 3 groepen verdeeld en krijgen ze opdrachten. Hoeveel ring vuurtoren heeft van? Nou, en hoeveel ring heeft een vuurtoren? 8. Ik zie het niet dus. Hoe sjost ze? Nou, ik zie het heel duidelijk. Ze is heel vaag. Maar als het er verrekjes is, dan is het heel duidelijk.
ik ben mijn ei aan het beschut maken. Waarom? Want wij gaan zo meteen een spel doen. En dan moet je het ei verstoppen en dan moet ons groepje het gaan zoeken. En dan houdt iemand de tijd bij. Ik heb hem. Ja, dat is net heerlijk. Waarom was het camoufleren? Waarom kan dat net gewoon met een henne? Nou, want een ei heeft geen schutkleuren. En waarom had een ei wel een schutkleur? Voor roofdieren of zo. We doen de planten op een papiertje met wat plakbandachtig spul en dan maken we daar een plantenschilderij van. Ik wist wat het voor is nou? Een kamelenplantje. Ja, oh ja. Check, show en ontdek! Ja, op excursie met het Frieske Geer. Dat kunnen ze vet feest in het rek wezen. Of skieten, dat ken ik, want ze ha ik spinnen-excursies. Kist je maar die hele klasse opjaan en waar weet, binnen wij er dan ik bij. Hoi, ik ben Joop Magic en ik maak je een tekst. Ja, dat slaagt het mij dus nooit. Maar ik hiet dan niet in Joop Magic, maar gewoon check Reinoud. En ik kan je tussen al niet even checken. Willen dit nou aast joppie chips en patat? Nee, daar is het te goed voor, te duur voor. Deze die slaan we op hier in een loods. En dan in februari dan worden ze in maart gesorteerd. En dan gaan ze naar andere boeren, of in Nederland, of in Duitsland, of in België. En die strooien ze weer in de groen. En die tennen van groeien, die gaan naar de chipsfabriek, of naar de patatfabriek, of naar de joppie. Ja, de joppie chipsfabriek. Ja. En waarom verbouwen je nou geen consumptieappels? Wij verbouwen hier in Friesland altijd al poortjerappels, omdat het Friese klimaat dat is uitermate geschikt voor het verbouwen van poortjerappels. Wij wonen hier aan de zee, nou verneemt het nou wel hoe fris dat het hier is. Ja. En een fris klimaat dat is uitermate geschikt voor het verbouwen van poortjerappel. Nou Reinoud, als er aans weer stiekem onder chips is, dan wist u zeker, het komt niet van deze jappels. En na je weekend. Doeg! Het is bericht hier. Het koer van tevoren al net meer stikken van Oege de Jong uit Oertrup. Sneun hier er nog zijn laatste wedstrijd, maar hij hier de punten al binnen om Nederlands kampioen jazzbaanrace te worden. En dat is super knap als nog maar nog een eer jong bent. Lokwijnske Oege. In Jorwert wordt in september altijd het Ieper losspul opvierd. En een paar keer in de week komen er dan honderden mensen naar Jorwert. Als de mensen het dorp inronden, zeggen ze optredens van band en ze koeren zelfbakte cakejeskeepje. Een part van de opbrengst gaat naar woordgeld. Hast u nog een leuk nightje voor mij of doch je wat leuks op squallen of thuis? Laat het mij dan weten via check@omroepfriesland.nl. Want hoe meer nice, hoe leuker dat ik het vind. Dit week nog even deze week. Na je week ben ik er weer en na je week hoop ik Jim weer te zien. Dus, dan, houdo! Он сейчас за нос укусит. За нос? Да. Ну, скажи, за нос.
Конечно, хватит. Оп! Есть. Блядь! Нос, открой нос, блядь!